Dankjewel. Bless you, man. Same, man. Bless you, man. Goeie zondag allemaal. Ja, bless you, man. Halleluja. Halleluja. Kom dan nog even achter jullie of twee. Mag ik? Wil ik ook nog wel eens? Voor de stoel lekker weg. Halleluja. Ja. Kreeg maar op Jezus. Die andere. Dank je, vader, voor deze kostbare vrouw. Het eerste wat ik krijg, je bent zo kostbaar. Zo kostbaar. En papa houdt van jou. En ik zie een nieuw leven komen. Ik zie wat God zegt, wat de duivel heeft geroofd. Gaat die zeevaren vergoeden. Je hebt al wat vergoeden gekregen, maar er gaat nog veel meer komen. De vader houdt van jou met de eeuwige liefde. En ik herstel door de geestesheren het vaderschap en veiligheid over jouw leven. Daar waar de onveilige dingen waren, daar waar niet genoeg veiligheid was, ik herstel door de vaderliefde. De vaderliefde komt over jou en hij herstelt dat door de geestesheren. En de liefde van de vader maakt jou helemaal vrij. En hij houdt van jou, hij houdt van jou. Want je gaat opstaan, zegt God. Want hij houdt van jou met een eeuwige liefde. Een eeuwige liefde. Je bent gewild en geaccepteerd door de vader. Jij bent zijn gezalfde. Jij bent zijn dochter waar hij van houdt. En waar hij zo blij mee is. En dat zet ik over jou vrij. Die blijdschap die de vader over jou heeft. Want je zal leven. Je zal leven. Je zal leven. En je zal genoeg hebben om uit te delen. En God geeft je de mind of Christ. De mind of Christ. Zoals, kan jij misschien je hand op de voorhoofd leggen? Mag dat? Mag ze dat doen? Op je voorhoofd? Op de voorhoofd. Ja, op de voorhoofd. De mind of Christ. En we breken alles wat je aanvalt. Ook dromen en die soms in de nacht of whatever, ik verbreek het over je leven. Bind het. Ik zet jou vrij door het bloed van Jezus. Dan plaats de vaderliefde over jouw hoofd. En de Heilige Geest komt met een nieuwe krans der heerlijkheid. Met een kroon van goud over jouw hoofd. En alle dingen die jou soms hebben lastgevallen. Die jou proberen te intimideren. Ik verbreek het over je leven. Door het bloed van Jezus. Bind de vijand door het bloed van Jezus. En de Heilige Geest die komt. Op die plekken van eenzaamheid, waar jij gewoon je zo eenzaam voelde ook als kind, waar jij gewoon niet gezien werd, niet geëerd werd, niet geaccepteerd, niet erkend werd. En wij kennen jou als een geweldige vrouw van God, als een prachtig kind, als een tiener, als een vrouw God. Wij kennen jou als zijn dochter van liefde. Vader, vul haar met die liefde. Meer, mooi, mooi, mooi. Vul haar. De weight of your glory. Er komt een mantel over jou van glory als nooit tevoren. Het is een hele zware mantel, maar die houdt jou ook gewoon helemaal. Hij wrapt jou in als een wrap, zeg maar. Gewoon als een wrap. Wrapt hij jou in zijn mantel. En daar transformeert hij jou en heelt hij jou helemaal zoals je moet wezen. En je gaat helemaal worden wie je bent. In Christus Jezus van Nazareth. Want God houdt jou. Vader, vul haar. Ik verbreek ook het juk over jouw nek. En ik zeg, ga in Jezus naam. Los. Go. Elk juk valt van je af. Ik zie dat je echt veel juk hebt moeten dragen in je leven. En al die jukken gaan weg. Alles verdwijnt. Go, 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 go. Ja. Er is één juk wat gewoon zo heftig is geweest. En dat gaat nu ook weg. Ik zeg, vaar uit. Juk van je schouders af. Los. Go. Nu. Nu, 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 nu. Elke vloek verbreken over je leven. In Jezus naam. Ja, alles van vorige slag onder het bloed van Jezus is verbroken. Het bloed van Jezus. Want je bent een geweldige vrouw van God. Halleluja. Kom even naar mijn stap, naar die kant. Hier, hier, hier. Halleluja. Pak een arm. Een nieuwe mantel. Maar hij vond dit juk wat ik nog zag. De engelen komen en die trekken het juk eraf. Want het zit met spijkers vast. En het gaat eruit. Het gaat er nu uit. El Shaddai is jouw papa. De Heer Zeebot is jouw vader. Je bent gewild. Je bent zijn dochter. Hij houdt van jou. Hij houdt van jou. En vader, met de Heilige Geest trek je die pinnen eruit met het houten juk. Want je hoeft niet meer te strijden. Want God gaat voor jou strijden deze jaren. Hij gaat voor jou strijden. Een nieuw mind of Christ, een vernieuwing in jouw denken spreekt uit. En ja, halleluja, de Heilige Geest maakt je vrij. Het is een groot proces, maar je zal vrij worden. En
Mijn vader zegt dat hij ook ga ik nu weg al niet. Los. Ja, ik zag het weggaan, ik zag het weggaan. Ik zag het eraf vallen in de geest. Ik zie die visioenen. Hè? Een nieuwe mantel van Jezus, een witte mantel. Een mantel van het bloed van Jezus over de schouders. Een mantel van herstel, van identiteit, waarachtigheid en liefde. Liefde. En de hemel zingt over jou, want hij is naar beide gebroken van hart. En een verbrijzeld en verbroken hart versmaalt hij net. Daar is de geest altijd op je geweest en bij je geweest. En de Heilige Geest en de engelen die wrijven jouw nek en rug in met olie. Met olie, met olie, met olie. De Heilige Geest die wrijft jouw nek in met olie. Want hij houdt van jou. En God zegt ook die rug, je zal helemaal recht worden. Je zal recht worden en je staat recht door het bloed van Jezus voor mij. En je hoeft niet te schamen of te willen jouw zonden zijn vergeven. Je bent een vrije vrouw van God. Het is alleen een proces van liefde en relatie. En we zetten de Heilige Geest over jou vrij. Kom een nieuw kleed. Elke aanklager verbreken. Het mens die je hebt aangeklaagd verbreekt. Pint het. Los. Ook in hoe kan je vaders komen denken. Verbreekt het in Jezus naam. De Vader eert jou. Hij houdt van een gebroken hart. En hij richt je op. Hij richt hem maar recht op. Recht. Ga maar recht staan, zegt God. Ga maar recht staan. Schouders lekker niet van achteren. Haha. Ja. Heerlijk, hè? Dat is vrijheid, hè? Dat is de Heilige Geest. Hij houdt van je zus. Ja, dat is kostbaar. Kostbaar. Je hoeft niet bang te zijn. Je hoeft geen vrees te hebben. De Vaderliefde, die drijft alles uit. En de Heilige Geest woont in jou. Hij woont echt in jou. Hij is met je. Zullen we nog even blazen, Hans? Blazen voor mij, Hans. Let jij ook op haar, ja? Want... Ja, sorry. Moeder, zo gezond. Dat is... Doe maar, ik zeg... Yes. Doe maar 7 keer, ervaring. Hey! Wow, halleluja. Yes, freedom. Freedom. Woe! Dat is een shofar. Dat is een shofar. Ja! Shofar! Yes! Glory, glory. Oké. Yes, yes. 7 keer was goed en dan blaas ik wel nog 1 keer. Oh, Vader, dank je voor deze kostbare vrouw. God is met je, alle dagen van je leven. En je zal niet omkomen. Hij is met je, alle dagen van je leven. Hij houdt je hand vast. En elke terror is over in jouw leven. Een nieuwe tijd, een nieuwe garment. Ik zag een nieuwe bekleding. En dat blinkt. En God trekt het aan, stap voor stap dit jaar. En de Vader zet jou vrij. Toen jij blaas Hans, ik zag gewoon het zand van de woestijn waar je in was weggaan. Een paar keer. En toen die zus blazen, ik zag licht, maar ook die woestijn, die blaast alle twee weg gewoon. Dat was echt, toen jij blaas is, werd wat verbroken in de geest. Ja. Amen. Ga maar lekker zitten. Ga maar lekker bijkomen met haar feest. En zet thuis maar binnenmuziek op. Zet thuis lekker de aanwezigheid van God op. Kijk, de reden, yes, kom maar. Ja, amen. Kom maar, kostbare zus.